Wij zijn nu aan het vlasroebelen. Zo gebeurde dat in de oorlogsdagen, zeg maar. Voor de oorlog. Met naar een oude kam. En dan trok je het zo deur en dan trok je die knop erop. Een paar weken geleden wienen ze bij Ingwirm nog vlaaks aan het loeken. Leefhabbers Chip van der Veen en Reense Hoekstra. Intussen kan het vlaaks roepelen worden. Dat gaat het rapst met deze grote machine. Maar je iets dienen ze dat met de hoorn. Kijk, als nou die knopjes zo ziet, hè, als het er nou in één keer deur scheurt, dan moest er best aan trekken. Maar als nou eerst het eentje doet en dan eentje verder, nou, dus dan doe je er eerst een kort eentje, zo, dan een beetje verder en dan heel al. Er komt stadig gewoon weer wat meer belangstelling van vlaaks. Het wordt broekt van linsiert en linolie. Maar mijn vlaaks kan ik lin maken worden. Maar het hele proces, dat is wel een soort werk. Het is nogal intensief. Ja. Je krijgt er sterke jerms van. Nou, dat eerste half uur zullen we gaan, maar het wordt als je dit een week doen moet. Hè. De leefhabbers hoop je dat er weer meer vlaaks op het loon komen zal. Ek vanwege de dwarsemhiet. Men wil ook wat van die stikstof hoor. En vlas, die hoeft niet stikstof eigenlijk. Een heel klein beetje. En je zou er ook weer klaar weer onder zaaien kunnen. En die levert weer stikstof. Dus je kan alles van vlas gebruiken. Er komt die hout, schilfers komen ook naar vrij. Die worden nou weer gebruikt in de bouwindustrie. Dus alles kan gebruikt worden. En dat is een voordeel. En het kost niet veel. Het is niet een zware voetdruk voor het milieu niet.